Want van de morgen maast alle verkeer nog hoe de orde trok in de dik bij Gariep. Het jouwt dus de kans om in een auto te stappen bij een, hoe ken het ik oors, Grutske projectleider van de krap 4 kilometer tellende Nije Roenwei bij Gariep. Alles is precies volgens planning gegaan. We hebben totaal een bouwperiode van 27 maanden volledig benut. 12 december hebben we het werk opgeleverd. Daarna hebben we nog wat restpunten moeten bijwerken. Hier bij viaduct Garieperhoeken uiteindelijk de oprit naar de centrale aas. Dat verderop het onwerken wordt. Op de andere kant in Gariep zelfs zal het nou een stuk rustiger worden. Het komt er nog wel vlakbij, dus wij hebben een fantastische ontsluiting als Gariep zijn. Er zijn misschien wat winkeliers die bang zijn dat ze 30 op het omzet missen zullen. Maar aan de andere kant, ondernemers zeggen ik wil weer kansen. En wij presenteren zelfs al Gariep als het nieuwe het van Friesland. Loeren dat de natuurskeer had van de onlis van de Nije Roenwei worden Wierlijn met tal van compensatiemaatregels, zoals bosjes en vogeltjelaan. En ook het dorp Gariep zelfs krijgt nog een metamorfose. Die gaat helemaal op de kop. Het asfalt gaat eruit. Er worden klinkers. De aansluiting aan de weerskant van het dorp worden heel los. En dan komt weer in het midden, bij de fabriek, daar nog appartementen in zitten. Daar komt een heel plein idee met wetterpartijen. Dus het wordt een hele verhoring en een hele opknappe beurt voor dit stuk van Gariep. Ik denk dat het dorp in aanvang er altijd wat moeite mee gehad heeft. Maar nu dat de weg klaar is het denk ik ook dat de Gariepers daar best trots op kunnen zijn.